Iedereen die in een bandje zit in de regio Eindhoven is er wel eens geweest. Voor een repetitie of optreden. Popeye op strijp S. 10 jaar zit de popinstelling nu in het Klokgebouw. En dat werd gevierd met veel muziek. Popeye groeide op strijp S uit van een organisatie die vooral repetitieruimtes aanbiedt naar een regionaal instituut voor talentontwikkeling. Een springplank, een plek waar beginnende bandjes kunnen groeien en een podium krijgen. Want strijp S is verder in ontwikkeling, dus dat is voor ons mooi natuurlijk dat we steeds meer het om de hoek zijn van mensen, omdat meer mensen hier gaan wonen. Maar ook qua talentontwikkeling, we hebben nou echt heel duidelijk op het vizier wat we willen, dus daar gaan we nog verder uitbouwen. Yeah, I come here very often because I'm part of a band which is playing here and rehearsing here every week with Popeye. So we're part of the band called Particles and we're going to play today. So it's our way to celebrate with Popeye. Our collaboration. Onze dochter heeft hier vorig jaar 3 jaar gestudeerd, is vorig jaar afgestudeerd. En we hoorden van dit feestje, zij is uitgenodigd met haar band Down South. En dan komen we even een avondje dansen en nog naar de andere bandjes kijken boven. Dus het is een beetje een oud honk voor ons. En nou komen we dit feestje mee vieren dat ze 10 jaar bestaan. Wij zijn hier vanavond voor onze jongste zoon. Die heeft al 8 jaar drumles hier. Van een van de beste drumleraren bij Popeye. En die mag vanavond een workshop geven samen met zijn leraar. Popeye is uitgegroeid tot vaste waarde in het Eindhovense cultuurlandschap. Een unieke positie vinden muziekmakers. Omdat talent hier echt kan opbloeien. Nou, sowieso heeft Eindhoven Popeye hard nodig, want er zijn niet zo heel veel plekken voor beginnende bandjes om te spelen in Eindhoven. Je hebt de Altstad wel, maar dat is toch volgens mij wat voor gevorderde bandjes. Dus vooral voor muzikanten die nog beginnend zijn en het publiek willen bereiken en willen oefenen. Ik denk dat het heel goed bij Eindhoven past. Het is niet alleen een technische stad, maar ook een hele muzikale stad. Er zit heel erg veel talent hier.